Al jaren staat Bruut Fietmeijer met volle willen om bij de Noord-Nederlandse draadindustrie. Hier mocht Vlinde Bieke zijn 50 jaar jubileum vieren bij het bedrijf in Dokkum. In maart zit er afscheid nemen en gaat er met pensioen. Je had een hele verleden achter je en je gaat er bijna uit. Dus het is een beetje tweeslachtig. Je zorgt weer om op een hele mooie tijd uiteraard. Maar ja, je sluit ook een hele lange periode aan zijn ogen. In maart hoor ik op en daar komt toch wel een beetje emotie bij in. De al 50 jaar is er een soort verhoren in het bedrijf. Bruut had de collega's komen en gaan zien. Maar één ding bloot voor hem wist. De werksfeer en collega's hebben altijd de reden best dat hij er al jaren werken had. Vroeger stonden de speakermachines op een groen, een bepaald gedeelte. Er stonden de lietse bakjes achter. En die moesten je er dan achterwij helpen. En 4 bakjes en dan gooi je die in een grote bak. En nu is het al je grote spoel en het staat op een taluut. En je had volle minder werk te doen, volle minder handelingen. Maar ja, het was vroeger toen je het volle drokker hier en daarin, het was ook gezellig. Bruut had een soort die je terugbracht op de poetsafdeling de Aron jaren. Daarvoor weer de vooral te vinden op de speakerafdeling zelf. Je zocht waarom op prachtige jaren. Ik heb wel een keer met een collega solliciteerd. En toen konden we ergens anders komen, in Burgum, wie dat, bij de papierfabriek. Bestier toen nog, dat is er nu ook net meer. En toen konden we daar komen. En toen bekroop me een heel benauwd gevoel. Ik denk, ik moet net van mijn vertrouwde plak, joh. Dus ik ben wel aardig vast wat dat betreft.